1200 wandelaars wisten 4 dagen lang de warmte van de avondvierdaagse te trotseren. Door de hoge temperatuur was de organisatie genoodzaakt de zondag dit jaar iets anders in te richten. De wandelingen zijn hetzelfde gebleven, starttijden zijn hetzelfde gebleven, alleen voor vandaag hebben we het défilé aangepast. Dat betekent dat we geen feestelijke binnenkomst hebben per school, zonder muziek deze keer. Ook de fanfares waren trouwens blij dat ze niet in dat pak door de hitte hoefden te lopen. Ja. En dat betekent dat iedereen die in de Helfrichstraat aankomt direct door mag lopen met zijn eigen groep deze keer. Dus niet hoeft te wachten op de andere groepen van de school. Direct de défiléroute wel volgt naar het Schouwburgplein. En hier op het Schouwburgplein kunnen ze, als ze aangekomen zijn, naar binnen om de groepsherinnering op te halen. Als je hier op het plein, maar ook in de Helfrichstraat waar het défilé opgesteld wordt, duizenden mensen bij elkaar propt met een temperatuur tussen de 30 en 32 graden, dan is dat vragen om problemen en is dat ook zowel voor de organisatie als voor ons niet goed om dat te willen. En dat is de enigste reden waarom we dat samen in overleg met de Vierdaagse hebben besloten. Hoe moeilijk is zo'n beslissing te nemen? Dat is vrij lastig. Gelukkig hebben we de medewerkers van het Nederlands Rode Kruis waar we continu mee overleggen en kijken wat er gebeurt en of er zaken zijn die aandacht nodig hebben. Dan is het vaak een afweging van kunnen we maatregelen treffen die nodig zijn en is het ook mogelijk om dat te doen. Hè? Want qua organisatie moet het ook allemaal op het laatste moment dan wel kunnen. Dan komt groep nummer 124. Eveneens van de basisschool De Crocodarius, de groep 7 en 8. En dan mag je geen défilé lopen. Hoe jammer is dat? Ja, dat is wel jammer, want we hadden er ons heel erg op verheugd. Het maakt mij eigenlijk niks uit, want ik wou eigenlijk gewoon zo snel mogelijk klaar zijn. Ja, best wel, maar vorig jaar was het ook wel. Dus het is eigenlijk, ja, het is vaker veel druk, maar ik vind het ook fijn als het rustiger is. Het is wel verstandig, dan is het ook echt veel te warm, maar het is wel jammer. Ja, op zich wel, maar ik vind het ook niet zo erg, want het is wel gewoon leuk, maar ik vind het niet keihard als het er niet is. Een andere wijziging ten opzichte van de vorige jaren is dat nu alle groepen gejureerd werden. We hadden het vermoeden dat mensen misschien toch niet wilden wachten op die prijsuitreiking, dat soort zaken. Aan de andere kant vonden we het wel belangrijk om dat competitie-element erin te houden. En uiteindelijk hebben we gezegd van weet je wat, we jureren gewoon alle groepen. Op het moment dat de groepen de groepsherinneringen op komen halen, weten wij of dat ze tot de winnaars behoren. Die sturen we door hier in de Schouwburg naar de eerste verdieping. En daar gaan we zo meteen, als iedereen binnen is, met die groepen de prijsuitreiking nog doen. Jullie zijn nummer 1. Hoe is dat? Leuk. Wat hebben jullie gewonnen? Een beker. Waarvoor? Voor de 15 kilometer. En het was leuk zonder défilé of maakte dat niks uit? Het was natuurlijk wel leuker met de hele school, maar ja, dit is ook wel leuk. Hey, en 15 kilometer, hoe heb je dat volgehouden? We hebben gewoon heel veel gezongen en we hebben de sfeer er gewoon bij gehouden. En denk je dat je daarom hebt gewonnen? We denken het wel. En wat ga je met die beker doen? Op school neerzetten, denk ik. En daar zullen jullie ouders wel trots op zijn, of niet? Denk het wel.